Roosje. Oh, dankje voetbal. Nou, ga eens maar zitten. Zit. Zo, wachten. Kijk maar aan. Ja, dat is moeilijk nog. Nee, ik wil wel dat je nog even... Nee. Hé, Typo, we hadden iets afgesproken. We hadden een contractje, weet je nog? Oh. Ja, nou hoort hij dus niet dat de tennisbal daar naartoe is gegaan. En dan kan hij er ook niet achteraan, want wie is de... Daar is hij! Goed hè? Goed hè?